Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij het Noordewien. Je hebt bij mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Het is een man die ik al heel lang ken vanuit de muziek. Hij is zanger van verskate bands West, maar zingt nog steeds. Benny van der Wal. Ik ken die van de band Incursion de Menta. Onder andere. Het is werk van de Junkyard Dogs. Ja. En hij is nog wel een peer op die naam, maar komen we Die is straks. de Squo, ja. Ja, ik nog. Ja, daar neem wel wat te nemen. Welkom. Dankjewel. Mooi, dat is de best. Hoe is het? Nou, best. Ja? Ja. Ja, ik prima. Het skarrelt wel. Het scharrelt wat, hè? Qua leeftijd, ja, nee, het best. Zit ik hier bij een oude rocker op tafel of nog iemand die 18 is, bij wijze van spreken? Ja, in de holle. Ja, maar lichamelijk wordt het wat minder. Oh, ja. Maar jij erbij, Willem. Jij erbij. Ja. Ja. Want ik ken die van de band Incursion de Menta. Ik denk dat sterk het meeste succes met Hoorn hast. Ja, ik denk het wel qua activiteiten en dingen in Friesland zeker en in Nederland. Ja, dan ik denk dat Incursion toch wel degene is dat we het meeste moet dingen hebben, ja. Is er nog iets van in leven of net? Nog steeds in leven. Ja, besteed hem officieel nog? Nou, we bestaan officieel nog steeds. En we oefenen ik niet één keer in 2 weken. Ja, en we spelen eigenlijk nooit meer. Alleen bij leuke uitzonderingen en afwezige uitzonderingen dat we een keer zeggen van nou, dat is leuk om te doen. We zijn zelfs wat met mijn nummers aan het pielen, maar het heeft geen haast. Het is hobby. Zo, dus we zijn nog steeds wat bij elkaar. Wie het altijd de Vreemde Club? Nee. Vanaf het begin net. Toen de jongens begonnen van Incursion, wat zei je neem ik, want ik ben er als laatste bij kwam. Toen ben ik 21 en uw drummer weer 14 en de gitarist nu in 16. Of niet, de gitarist in 16 en bassist weer 16. Dus wie oude Dus een beetje oude lul ik ben eigenlijk. ook zo'n oude lul in die wereld, ja. En, kreeg zo, en ja, toen inderdaad, het is thrash metal muziek. Ja, dat weer nog net echt mijn ding. Dus ja, ik ben er wat in gegroeid. Ja, correct. Ja, Ja. maar weer wel leuk. En het is nog steeds leuk. Ja, want uiteindelijk best eigenlijk ontmoet daar nog altijd jonger Ja, bleun. Ja. Wie dat helemaal net. Nee, hè? Nee, nou, dat is maar een keuze kreeg, dat is begonnen. Die jongens weer aan het spelen en ik weer wat bij Agony. De oude band Agony, die kent misschien nog wel. Daar weet ik wel wat rody werken, daar weet ik wel wat op paard. En dan weer een jongen die zei van, nou, dan was het een keer daar en daar. En die jongens die heb een bandje. Nou, ben ik gewoon uit nieuwsgierigheid mee heen gegaan. En die medicijns kreeg ze auditie van een zanger. Nou, dat had ik wat mooi uit. Ik denk, ja, dat weer net helemaal. Toen zei ik, nou ja, maar die microfoon maar even. Dus toen ben ik even wat dingen dienen. En wie later bij ons op, kijk, dat bij hun in de band voor. Ja, dat was wel een hele stap. Dus ik er net ook nooit dacht van. Maar zo ben ik erin rollen. En zei, ja, nou doe ik het nog steeds. Dus dat weer een jongetje, zo'n 80. Nou ja, we zijn al mooi 5, 27 jaar verder en ik doe het nog steeds. En nog steeds in de redelijk rock en Ja, de wat harde muziek. altijd wat de stevige muziek. Hast je ooit zangles hoorn? Of... Ja, zeker. Letter. Ik ben ooit stop maar roken. Dus had ik toen in Incursion ben ik stop maar roken. Had ik zo'n die je net rookt. Dat weer wel goed voor de stem, denk ik. En dan moet ik even denken, als ze nou niet naar de wit of niet naar de bruin hieten van de Bombitas. Van de Twa. Van de Bombitas. Die had toen in Ljouwt volgens mij. En daar heb ik toen zangles van gehoord. Ik ben er dat geholpen het, maar het weer voor gezellig. Maar had je ooit les van die stem hoorn? Nou, vooral in het begin. Omdat je dat helemaal net wend bent. Nee, zit de brul. Ja, dus dat mag je op een gegeven moment mij dat leren. Maar ik ga wel eens gewoon dat ik nou een optreden de volgende dag... Dus er kwam er net zo vol meer uit. Nee. Maar dat leert gewoon wel, ja. Ja, want eigenlijk onafgebroken zanger. Ja. Ooit echt heel ambitieus was in die zin. Mij in keuze misschien wel van... We hebben wel eens wat boeten de professie natuurlijk spelen. Het is... Als je ooit droomt van het bestaan van een... ik zeg maar die Purple of een Iron Maiden-achtige status of net? Nou, de status net, maar het publiek.
Dat zou ik nog wel eens mooi vinden. Nou, in zelf 2018 hebben we nog met bevrijdingsfestival staan. Nou, ik ben net precies hoeveel staan, maar PR1000. Ja. Nou, dat geval is al fantastisch. Waterrock hebben we wel staan, dat aantal mensen. Maar ja, keer 50 of 60 het zou wel een mooie wijze. Ja, is een keer volle bak. Ja, maar net de droom van ik ken mijn Jiltje maar Virginia af. Ik denk op een gegeven moment dat ik daar al wat, misschien wel wat ouder van wie. Dat je op een gegeven moment toch wat maar bij de poorten op een groen staan. Maar we hebben natuurlijk wel proberen om wat te bereiken. Maar ja, Nou, je bent aardig vierkant, vind ik, voor een regionale band. van regionale band zeker. Maar ja, ik ga er nooit een cent over verdienen. Nee, maar wel op wat willen. Ja, En dat is onbetaalbaar. Get het daar net om, denk ik. Vind ik wel. Ja. Ja, dat doe je nog steeds. Dus kijk, zo met de Junkyard Dog, zeg, die bestaan ik al 26 jaar. En nog steeds bij mijn koor. Ja, dat is toch uniek. En we hebben gewoon een paar willen. En daar gaat het dan. Eén keer in 2 weken oefen je met incursion. En, Ja. en hoe vaak oefens dan met de junkyard? Ik 1 keer in 2 weken. Kijk. Ja, Dus voorheen elke week had ze die een 2 keer in de oefening week. En nou dat is ja, nou, dat snapt het zelf. Ja, een beetje doseren dus. Ja, maar dat is ik soms mijn werk te maken, weet je wel. Als je s'nachts uit oefenen om te komen. En dan ben jongens die maakt vanuit vrouwenbuurt naar je Sneek daar. En die maakt maar eens op 6 uur aan het werk. Ja, dus dan hebben we wel eens iets van. En die jongens zijn al 1 keer in 2 weken hebben ze vreedvrij. Dus we oefenen op Toornsje die jong. Dan hebben we vreedvrij. En dan kun je wat langer terug zetten. Zijn die jongens in oude lullendagen dan? Of, Nou ja, hij is drummer en bassist binnen inmiddels 61. Dus ja, dan tot 3 uur in een kroeg zitten en dan 6 uur beginnen en dan hebben we bij. Nee. Het is cliché, maar helaas. ja, maar ja, die had ik het leven. Ja, nou. Ja. Er is net alleen de muziek. Nee. Beeldker, vooral ik. Oh, net officieel, hè? Nee, hè? Nee. Kijk, maar net zei ik, kom wel. Nee, ik kom van, oorspronkelijk van Belsum. Maar Jamie en Heide Mem komen allebei van de wonen. Dus dat van mij ik wel beter. Maar toch altijd zit aan. Ja, nee, ik ben niet al van mijn 23e tank in Sint-Anne. Wat haast mij die streek met zo'n dorp? Nou, dat is puur Had gewoon een plakje toeval. daar. Dat is eigenlijk een beetje puur toeval. Ik werkte op een gegeven moment in een machinefabriek op Oudedik. En daar is die een heel mooi hoesje te koop. En dat hebben we toen gekocht. En toen ging ik koken op een fiets en 2 keer trapen in een week. Dus dat had ik alweer wennen. En op een gegeven moment, het heb ik alleen niet komen dat ik in Sint-Anne Prachtje kwam. Op mijn industrieterrein. Mijn vrouw had een eigen bedrijf. Dus zo ben ik dan al bij 24 jaar. Ja. Dus ja, maar ja, het beeld heeft wel wat natuurlijk. Het is toch een streek. De mensen zijn fantastisch. De omgeving is mooi. Ja, dan viel hij dus thuis. Ik vind me wel thuis. Ja, absoluut. Ik had het zelf in het jeugdwerk zetten en al die dingen. Dus ja, ik vind me daar wel thuis. Ja, ik vind het leuk. Beeldkens is wel een beetje aas is aas. Ja, bij Warping ik wel natuurlijk. Maar Ja, maar daar hou ik van. Ja. Ja, als ik daar kom, dan vind ik het weer mooi. best of both worlds. Ja, misschien wel. Maar ja, overal wel wat moois. Ja. Uit misschien wel. Ja. Je wil straks ook nog wel even over de streek, het beeld. Prachtig mooie wereld, inderdaad. Tenminste, wij Warping vinden dat Simmers wel aardig. Ja, nee, maar dat snap ik. Dat heb ik. Het Ja. is donker en waait het de hele dag, heb ik het idee. Maar... Nou, heel van knusje het horen. En altijd, maar voor een groot deel van je leven, werkzaam in het sociale. Werksisma. Ja, maar vanaf zo'n 90. Ja, zo'n 90 geloof ik, ja. Hoe daar zou inroegelen? Ik werd mijn hele leven nooit toeval. Maar toeval bestaat niet. Nee, ik werkte op een scheepswerf. In Haas. Dus op de ouderwetse scheepswerf op het dakken. Zwierenwerk, schroeven en van alles. En een maat van mij, die begon een motorcamping in Frankrijk. Dus die zei op een gegeven moment van... Benny, ik heb een kok nodig. En die opleiding heb ik gewoon. Dus ik ben ook naar Kakweg. Je vlakbij in de Marwijk heb ik ooit ook naar werkt. En ik zei, nou, dat lijkt me wat voor een 2 maanden naar Frankrijk. Dus ik ging naar mijn werkgever en ik zei van... ik moet eigenlijk wat de vakantie opnemen en wat onbetaald verlof. Nou, dat kon net. Nou, heb ik ontslag nam. En wat gebeurt er? Toeval. In de krant is een advertentie van gezocht jongerenwerker op het beeld. Ja, wel leuk, maar ik heb geen papieren. Nee, komt van de werf. Ja, Dat is wat anders. maar ik kan natuurlijk Kiehol, oorlog heb ik vrijwilligerswerk die in jeugdzozen. En mijn vrouw zei van, we gaan proberen hier. Niet geschoten is altijd mis. Maar ik kreeg het. En het enige voordeel is, ik heb een beetje uitstralingskind. Nou, en dat werkt. En ik heb mijn diploma nog halen. Een 4-jarige opleiding in Ier.
En dus toen ben ik nog gediplomeerd jongerenwerker. Maar daarvoor was het al Zeist, al vrijwilliger, hè? Ja, Maar dat omgaan met mensen, met Ja. jongeren, Ja. Dat had hij dus altijd online. ik denk dat het gewoon het sociaal is wat zelf in jezelf zit, denk ik. Want dat gaat ongemerkt. Dat had zelf ik wel als toeschouwer. We zijn een hartstikke mooie ploeg. Dat wie in Burgum natuurlijk, in Kiehal. Nou, daar zie ik een hele leuke jongerenwerker die mij waarschijnlijk misschien wel die schop onder de kont die het van door maar. En ja, daarvan alles er op een manier alles er gewoon wat in. Nou, festivals en jeugdsozen en in de band, dan komt het natuurlijk ook overal. Dus ja, ik denk dat is de Savadien allerbeste. Ja. Alleen maar mooi. En ze werken bij Connecting Hands. Ja, Wat houdt dat precies in? Connecting Hands is, nou ja, dat is een commerciële instelling. Maar vooral maar jongeren. Nou, ik leef het heel simpel zeggen dat ik net ingewikkeld maak. Wat de rest haast net hebben, krijgen wij. Ja, daar zijn we een heel kwart door de bocht. En we hebben een fantastisch mooi bedrijf. En daar werken ook fantastische mensen. En we doen u verschrikkelijke best om degene die het net alleen nog van elkaar krijgt om te helpen. En dan doe ik het altijd even heel simpel. Maar dit zijn eigenlijk jongeren die nog weer boeten het hulpverlenings en cultureel Vaak wel, ja. systeem van. Ja, we hadden een jongeren bij die kan nergens meer terugten. En het wil net zeggen dat we zo redden, maar waardoor je jongen erbij is om het wel van elkaar te krijgen. Ja. Dus we hebben een prachtig mooi bedrijf. We zitten nu op een Skroons met hoofdkantoor. We hebben meerdere plekken. We hebben in de Veenhoop we hebben een zorgboerderij. We hebben hier in Ljouwt meerdere woongroepen. En heel veel ambulant. Dus ja, prachtig mooi bedrijf. Ja, Wel heftig, lijkt het mij. absoluut. Ja. Ik heb wel eens mensen die bij een ambulance of politie of weet ik veel werken. Die hebben ook een zwaar beroep. Maar dit soort mensen hebben soms ook een zwaar beroep. Want wij komen het vaker zien, elke dag. Ja. We gaan alles hoe weten, maar eerst maar even naar de muziek. Je hebt hem met Deep Purple. Ja. Haha. Ja. Dat is een Eerste liefde? Nou, ik weet dat het de eerste liefde is. Wel de eerste liefde van de muziek in die tijd. Dus er zijn meerdere bands, die Purple natuurlijk, en Uriah Heep en Whitesnake. En dus al in dat soort, dat wie wel mijn liefde. En vooral het Heimatorgel geluid. Ja, best. Lord, ja, prachtig. Ja, ik speel niet net één instrument alleen aan mijn stem, maar ik heb wel dingen wat. Had je het ooit proberen trouwens? Ja, maar daar ben ik te lui voor. Al die akkoorden. Ja, hoor op man. Ik zit af en toe eens naar de shit en denk van, hoe is het? Ja. Nee, maar dat is een bepaalde periode in je leven. En dan denk je van, ja, dat is mooie muziek. En nog steeds. Het is, ik denk ook, hoop dat ik 80, 84 en jonger word, dat ik er nog steeds naar luister. Dus, nou, en ooit draai je het maar op mijn laatste dag. Had je daar al een lesje voor of niet? Nou, 1 of 2. Ja, Vullen we nog hoor. Ja, want ik ben muzikant, dus ik moet even zien dat de oren dat ik mooi vind. Waarom specifiek dit nummer? Gewoon, dit staat van Deep Purple en de Ja, ik zou eerst al Whitesnake. Maar ja, Deep Purple vind ik toch wel een. Het net alleen nog Deep Purple, maar alle bands en eigenlijk in die tijd wat omheen. Dat we toen al een beetje het. Ja, lekker. Had je wel eens live zien trouwens? Jazeker. Ja, 2 keer. 2 keer. Ja. De gekke band nog. Gekke band. Alleen net in deze uitvoering. Net mooi coverdeling alleen Joets. Had ik ze net zien. Nee, want dat is wel typisch Deep Purple. Er zijn al in verschillende periodes. Ja. En, Ja. En maar kijk welke periode ze zien haast. Want dan wisselt het weg qua bezetting. Led Zeppelin weer wat stabieler qua bezetting. Had die toevallig een keer live zien? Nee, helaas. Nee. Dan gaan we in één keer een reunie horen. Ja. Er zijn 3 miljoen ommeldingen of zo. Van 20.000 kaartjes. Ja, ik had het proberen, forget it. Maar ik kijk gelukkig hoe noemen ze zo'n ding? Oh ja, een DVD. Die had ik nog. We hebben de beelden nog. Ja, we hebben de beelden nog. We draaien Thank You, maar Led Zeppelin eigenlijk een beetje hetzelfde verhaal als Deep Purple. Gewoon een beetje de soundtrack van die jeugd. Ja, maar ik vond de teksten vond ik heel mooi. Omdat het klinkt een beetje. Toen al van. Het is een bepaalde tekst van. Nou ja, wat er gebeurt. Het klinkt een beetje heel sentimenteel. Maar Sjorgens om die hinnen en. Ja, Sjorgens van. Haar van de meesten om die hinnen. Wat er gebeurt. If the sun refused to shine. Nou. Denk eens nooit. En dat zie ik toen al. Van. De wereld, de inwoners van de wereld zijn af en toe wat raar. Dus dit ben wel een beetje van nummers van denk van ja, dat heeft wel voor mij wel een tekst inhoudelijk denk van. Denk eens na en nog eens rustig gewoon en simpel. Dus dat is eigenlijk zo'n beetje mijn ding. Ja, en een mooi nummer. Little drops of rain, whisper of the pain, tears of love lost in the days gone by. My love is strong, here there is no wrong. Together we
absolute klassieker. Wat een te gekke band trouwens. Led Zeppelin en het nummer Thank You. Stier op het listje van mijn gast van Joert, Benny van der Wal. Ik ken hem als jonger van onder andere in Keuze in de Menta. Behoorlijke heftige band. Je wordt echt nog op een paard met Junkyard Dogs. Ondertussen ik in het sociale werk dwaande. En ik zou hem ook nog wel eens rijden in een hele stoere auto. Ja, mooi hè? Dat is een soort Amerikaanse bus. Wat is het eigenlijk? Prisoner transporter. Ja. Dus ik zou vast wel meestal sommigen zijn omgekeerd in een auto. En ze wel denken, wat voor idioot, wat ridier. Ik ga die bus ooit kocht en het is een... hij is helemaal beplakt mooi. Prisoner transport. Van uit... hoe heet het nou? Dan ben ik een naam kwijt van de stad. Miami. Miami-Dade County. Hel zei iets wij. Toeval, hij stier op internet een keer. En ik moest nog naar de bus, want ik reed op diesel. Dat was me wat te duur. En dat zat op gas. En dan denk ik, al 2-3 maanden te Cape. Ik denk, Thomas en shit, nou, dan ga ik hem maar ophellen. Ja. Het past wel een beetje bij die lim. Leren jekje, motorrijden. Ja. Met het product sleutelen. Ja. Had dat ekkeltitel, hoor? Ja. Ik denk van nou in het zien dat ik al op een knebbels lezen en in een olie omklauwen. En, Eerst Brommers, neem ik hoor. ja. Wat wie het Sundab, Yamaha. De eerste week kapitein mobilet, hè. Dan wil ik dit zien hier. Ja. En toen nog een Poelman heet Stuart. En de Sundab en de Kreitler, ja. En ik heb ze nog steeds zoeken. Ik heb nog een aantal oldtimer bromfietsen staan. Dus daar ben ik altijd mee bezig. Samen Heid wie dat altijd. Ja. Hij sleutelen mij. Heid, die sleut altijd mij tot zijn 82ste. En die had 2 jelinen iets hoorn. En nou, hij zei nog, ik net zo volle nog om te sleutelen. Maar als hij 82ste had er aan het sleutelen geweest. Ja. En hij kwam ook nog wel. Hij was nou net meer sleutelen, alleen een machine. Mooi wijs. Ja, de mooie west. Weet ik een motorrijder of net? Vroeger wel. Ja. Toen, dus ja, het zit in de genen. En mijn zoon had het ook wel overgenomen. Die reed ik bij motors, ja. Een van de mooie dingen in het leven, hè. Wat voor motors haast? Of motor? Motors. Ja, Ja. Ik heb van alles. Ik heb prot crossmotors nog. Ik heb prot brommers. Ik heb een paar Harleys. Dus nee, wat zit er gewoon in. Het is mooi werk. Ja, ik bouw ze. Dat is mijn grootste hobby van. Ik keep hier vaak brommers en motors op die niks meer binnen. Dus, en daar maak je die restaureren wij. En dan maak je ze weer helemaal in mooie staat. Als je een duwere motor keep is net zo moeilijk. Uit die LH. Maar ik keep je wat iets wat een oor denkt van dit wordt niks meer. Dan maak je wij er weer wat van. En dan kan ik per hier doen, dan heeft het niks. Is alles op te knappen? Ja. Mechanisch is alles op te knappen. Ja, hè? Ja. Nee, ik ben al leek. Dus, nee, dat zeg ik, alles is, mechanisch is eigenlijk alles op te knappen. Ja. Wat een bloksteken is, er is altijd wel weer wat te vinden. Ja. Dan zeg je maar dat even vinden. En vooral het oude spul. Nou, soms heb je mazzel en soms dan heb je binnen een week wat. Maar ik kijk wel eens een jaar hier tot hier om iets zacht. Ja. Maar dat vind ik het mooiste. Ja, en dat is. Ik ben net zo man van internet, maar er zijn sommige voordelen dat je een marktplaats hebt, dat je wel eens wat vinden kan. Ja. Want is vaak te rieden? Of is het sleutelen zelf dus te nou, ik ben heel eerlijk, ik ben meer aan het sleutelen dan aan het rieden. En dat heb ik een goed excuus voor. Het is volle langere winter dan ergens door. Ja. Nee, maar ik begin altijd wel op 16 december vakanties en zulke dingen. Dan gaan de vrouw en ik altijd op een motor rijden we naar Boetelaan en 3-4 weken mee op paard. Ja. En dan show we wel het Skipstrand. En dat is toch al zoals in een auto, met een busje. Ja, natuurlijk. Het is het cliché vrijheid. Ja, het is oors. Oorgevoel. Ja, oorgevoel. In een auto dan ben je meer aansluiten. Op een motor kom je toch op plakjes en stapje. Ja, meestal spreek je, ik volle jij er gewoon. Dus ja, in positieve of negatieve zin, dat maakt me net zo vol uit. Maar het is oors. En je sjort het oors. Je zit wat heger en ik denk dat je meer, je mind is meer iepen, denk ik. Dat je meer om je heen sjort. Je stopt je gauwer ergens, omdat er denk van, oh, dit is een mooi plakje. Nou ja, daar hoor je maar 3 meter en dan kan een motor staan. En een auto net. Ja, het zijn al je dingen bij elkaar. Nee, prachtig. En mijn brommers begon dus? Ja, absoluut. Ja, en nog steeds. Nog steeds. Ja, ik ried er net op mijn systeem op zolder. Ja, het is mooi om naar te zien. Ik heb een LP-collectie, maar ik heb een brommer-collectie. Ja. Hij weet er al bij. Hij is een rockliefhebber of net? Rolling Stones, Beatles of die er tussen wat oors op? Nou, ik heb wel foto's van dat er een vetkuif heeft, dus, maar ik had er eigenlijk nooit van. Maar ik nee, rock'n'roll dus. Hij is van Jontje 39. Dus die had de oorlog nog eenmaal, maar ik denk dat het net zo volle muziek. Dus ja, ik denk dat het net Beatles en Rolling Stones weer. Nee. Dus ik weet net wat in die jaren 50 wat hier we toen al. Ja, begon Bill Haley, Elvis Presley. Ja,
Dus ja, ik Vet zeg dat Domino. met vrede, ja. Maar ik denk dat het meer How the West Was Won en zulke muziek wat... Wat is die tussen de radio hoor? Of plaatjes? Omroep Friesland staat nou altijd op. Ja, hè? Ja, dat is... Ze behalen nou haast niks, want ze zijn een transistor dingetje. Ja. Maar ik kan het begrepen dat haast nog alles digitaal Nou, gaat. de FM rent op Sinijn. Ja. Ik weet net hoe lang nog. Dus dan maar haast zien, dat hebben we nog eens aansluiten. Al digitaal. Ja, maar daar staat altijd om, dat weet ik wel. Ja. Ja. Was dat een beetje de soundtrack van die jeugd dus eigenlijk? Nee, hij de man weer net echt met muziek bezig. Ik weet later wel dat hij bij het Beelds Mannenkoor zong. Dus hij had wel iets met muziek. En hij zingt en fluit het altijd. Die fluit het altijd. Die eerste kilometer de 4e eerste maal aankomen. Want hoe kwam zij als woordpinking op het beeld te lonen eigenlijk? Via werk. Want dat is wel een keuze Ja, vaak. hij werkte voor een trekkerbedrijf van Sideris. Dat bestaat nog steeds. En die zitten toen een oud ziel. En dan gaan we op fietsje drachten. Gewoon naar het ziel. Net elke dag, maar dan zit er daar in de kast. En toen is Sideris later naar Belsum overgegaan. En toen ben zij in 63 ben zij naar Belsum verhuizen. Ja, men had altijd heim bij gewoon. Ja. Die woorden waarom? Ja, die kwam van Oortrop. Hè. Ja. Dus, Wat nee voort. ja. Andere kant Ja, van dat de werd toen wereld. heel lang aan de paken binnen. Nou ja, dit wordt een keelere wereld. Nou ja, in het dorp is een oorbeleving als er Ja, maar de dikwennis ze zijn in Belsum is het beeld Belsum dat wie natuurlijk met 3-4 kilometer. Ja. En vroeger wie een stukje Belsum, dat wie nog beeld. Dat weet ik nog. De bedgemediek wie vroeger nog aan de ene kant wie Menalde model en aan de andere kant dat wie beeld. Dus dat dicht zit het tegenover elkaar. Ja. Maar het beeld is krek. Als daar binnen is het even oors. Ja. Even oors. Hing het bot om die streek om Friesland, hè? Ja, wel op Friesland. Zo zou die koffers pakken kunnen ergens oors waar je een keer? Ja, dat roep ik luistert heel vaak. Ja? Maar nee, ik denk het net. Maar dat is gewoon een bepaalde frustratie af en toe. Denk ik, nou, wat doen we hier nou? Ik word je wel bij. Ja. Maar ik denk, 3 weken op vakantie. En dan denk ik, dat ken ik wel even om. Met allemaal bij ons. Ja. We gaan weer muziek draaien. Queensryche. Ja. Silent Lucidity. Ja. Dat weer eigenlijk met de periode een beetje naar de Snake Purple. Dat al een beetje ook kwam. Ja, correct. En ik hou van melodieuze dingen. Dat vind ik toch Ja, want mooi. dit is net... dit gaat even wat verder dan 12 akkoordjes en maar rammen. Ja. En dit is, dat is een gevoel. Ja. Ik denk van, als zo'n nummer, denk ik van, ja, dat is mooi. En dit zijn nummers die kist elke week wel 3-4 keer jaren. Zo. En dat heb ik met dit soort muziek. I'm gonna help see you through. We'll protect you in the night. I'm smiling next to you in silent lucidity. Queensryche en Silent Lucidity. Het staat op het lijstje van mijn gast van Joert, Benny van der Wal. Jonger, ken ik hem in ieder geval als rocksjonger. Van de band Encouragement, waar die in de 2 weken nog wel mee oefent, maar net zo vaak meer mee optreedt. Hideous Sun Demons is ook nog zo'n naam die het nog even over tafel kwam. En Zieburg is hij vaak op paard met de Junkyard Dogs. En die lijst is eigenlijk wat meer een rock coverband is het meer, hè? Ja, dat is eigenlijk omsteen als Geintje. Ja. En we dachten van, covers, eigen noemers, nee. Maar ja, dat zei ik, ik ben 26 jaar verder. En we spelen nog steeds. Het geintje duurt nog steeds voor. Het geintje duurt nog steeds voort, ja. En ik net uitgebreid en heel proud meer, maar de leukere dingen. De leukere dingen. Ja. Zit nog heel wat in die muziek zien of net? Nee. Best meer taskoger worden? Ja, ik ben meer taskoger geworden. Ik ben wel heel enthousiast nou. Ik kijk even hoe de nieuwe man van de Beeldstars. Ja, daar word ik zeer vrolijk van. Qua genre helemaal in. Ja, dat net alleen, maar het enthousiasme en hoe die man spelen, dat vind ik geweldig. Herken je dan in dat ze die jonge jongens ook een beetje die eigen jeugd hebben? Ja, ik ook filmpjes waarom je dan denk van yes, nou, mooie wilderige man. Ja, dat is nooit. Ja, wij beiden hebben niks meer. Nee. Maar nee, ik vind dat zo'n geweldige band en het enthousiasme wat hij van uitstraalt. Ja, daar kan ik heel erg van genieten. Want hoe zorgt zelf weer om op die tijd van Encouragement daar? Fantastische tijd. Maar van mij nee. We horen bands, maar ik denk toch Encouragement de band. Ja, dat alles maar begonnen is. Ja, Hij op grote festivals als Waltrap maar stien. ja en Boedeland optredens en Dusselheim stien, hè?
Ja, Duitsland, Polen, tegen de Russische grens. Nou ja, alleen weer dankzij de hele kleinbatoenen, de Strawelte en Jan Switters en de Kadaverbak en Klaas Land. Nou, daar mochten wij dan ook een stukje van mij doen. Ja, dat was gewoon geweldig. Als je dan in een paar oren verratte busjes 2 weken lang die kant op hobbelen. En in het bos sliepen, maar omdat je een slierplek hebben en helemaal lek stutsen worden. En waar de Russische, ik zeg maar, een Poolse McDonald's zitten, waar alles wiet met tegeltjes en net te eten. Maar ja, we hebben achter het, daar ben we West in, kijk toen het iets en gedien vallen weer. Volgens mij ben we er in 90 weer in 90 West. Hoe was de sfeer toen? Ja, Wat voelde je op? Komt je nou, wat me de opviel, verwesterse wereld denk. ja. Wat me het meeste opviel, dat we 40, 50 jaar waarom gewoon in de tijd. Vond ik zelf, en qua trieste ogenblik. Maar het enthousiasme van de mensen, dat, nou, daar is het crisis krijg al horen. Wat zoals nou wel, maar de band hier is de ambitie om dit. Dan kom je in de dwarsbeen erin, mijn busje. Als Nederlands bandje, of Fries bandje. En dan staan de mensen niet op te wachten zien. En ik denk van, nou weet ik ongeveer hoe dat wij zo dat een grote band. Nou, dat idee hier is er. En de mensen vinden het fantastisch aardig. En ze doen alles voor die om het in het centen te zien. Krijg af hier net een cent. En ik weet heel goed, we hier aan een Poolse jongen, die weer dan nu stalk een beetje. En die zongen jaar hier naar Nederland daar. En ik geloof dat er omrekenen hier zo'n 150 goenen sparen hier. Dus we gaan wel zien op zo'n van, daar kist toch net niet hier van Nederland. Want dat weer op een gegeven moment van de rieke Westerling. Maar zie je denk dat in de gaten dat die alles 100 keer duurder weer. En dat is, ja, daar ben ik maar op een neusgang, dacht ik. Maar dan kom je erbij een band, een echte stevige rockband. Ja. Metal. Ja. Samen met Kadaverbak. Ja, nou, dat wie nog een graadje heftiger. Ja. Je kon er ook wat van trouwens. Jawel, maar toen kon ik van dik houden. Het staat op YouTube staan er wel op. Nou is het Warschau en zulke dingen. Wie zei ons zoveel dat ze precies wisten wat er gebeurde dan met zo'n band of iets? Ja, daar ben ik heel verbaasd hoor. Hoe de metal in het Oostblok spelen. Want op een gegeven moment ben ik in een platenzaak, nee, ik denk dat een cassettezaakje geweest. Die hong helemaal vol met tapes, al je kopieert. Maar de originele hoesjes, print en alles. Omrekenen wie het volgens mij een goene per tape, op 51 per tape. Nou, dat wil goedkoper dan een leeg tapekeer in Nederland. Dus we hadden toen een wereld. Maar die metalwereld leefde er heel erg. Ja. Dat voel mij wel op. Dus alles wat maar hut wie en oors. Ik denk dat het ook al mooi zien dat de mensen zich toen ook al gewoon aan te zetten in het regime. Dat hetzelfde was hier in Nederland met de punk scene en alles zo. Ik denk dat daar toen ook bezig was. Dus dat was maar dat volle zaal. We hebben mooi een Amerikaanse band, Million Dead Cops, zo kunnen we zoiets spelen met het voorprogramma. En de zaal weer al aan vol. En het enthousiasme. Ja, dus voor u is weer dat. Ja, geweldig. Ja, super. Maar de sfeer kan ik me voorstellen. Ja. Jongens onderling in een busje richting letterlijk het onbekende. Ja. België, Duitsland is dan nog redelijk gevoelens fressen. Ja. Maar dit week nog een... Nou, ik ben er wel, waarin dat die grens nou dan van de, hoe heet dat, de Dead Point Charlie, ja, Amerika, ja, hoe heet dat ook weer? In Berlijn, Checkpoint Charlie. Checkpoint Charlie, dankjewel. Daar is dan, en daar is die alles nog. Nou, dat heeft wel indruk op je maken. Ja, dan riest inderdaad en denk van, En als je dan langs de kant van de dik staan en dan show je kogelhulzen lezen op een parkeerplek en zo, dan denk ik, ik weet net wat je zegt al je afspelen. Dat wist je natuurlijk, maar toen weer het internet ik nog net. Dus alles moest nog wat in de kranten hebben en alles van verhaal. Maar het weer wel spannend. En vooral met een ploeg jongeren, zeg maar zeggen. Ik ben dan de oudste, dus ik kreeg opdracht van hij, de man wel van, past wel op eens jongens. En ik denk, oh shit, wat is dat? Ja. Maar het is al goed te gaan. Ja. Ik kan me voorstellen dat de kameraadschap op zo'n moment enorm belangrijk is, wordt. Ja, hier is echt de ploeg in de band zelf. Die jongens van hun eigen leeftijd, die winnen het met elkaar apart. Ja. En ik net. Ik ben eigenlijk alleen maar met de band bezig. En we kwamen wel eens bij elkaar. Maar ik zie, om het leeftijdsverschil, zie ik ergens oors. Wie is toch een beetje de oppasser dus? Nou, dat wil ik net zeggen. Maar in het begin wel een beetje. Ik kreeg de opdracht wel eens, dat zei van hij met mij. En dan, maar ja. Misschien ben ik daar wel in jeugd belangrijk. Nee, maar dat is toch... maar het enthousiasme wel, ja. Die jongens die winnen... Nou ja, toen begon 16 Sandje natuurlijk. En dan ben ik snel volwassen in die muziek. Dat denk ik. Dat Jos nou ook wel. Die is leraar en horen. Dus hij had al goed via skapt.
Nou ja, en uiteindelijk had het je een prachtige verhaal opleveren. Fantastische verhaal. Ja. En mooie optredens. Ja. Waterrock valt al leven. 3 keer Waterrock staan. 3 keer, hè? Ja. Ja. Ik ken gewoon nog Sleersting. Hoe zou dat Dat is een heel lustig rijtje inderdaad. Ja. Ja, Lemmy, denk ik. Ja, dat zei ik. Ik heb zelf, hoe lang heb ik er omspaan? 20 jaar, denk ik. Ja. Ik denk mijn eerste keer weer met Christy Roos en volgens mij wat weer terug in de kijkjes. Ja. Dat was mijn eerste Waterrock als vrijwilliger. Ja. En daarna kwam de oergang naar de metal. Ja, in 90. Dat is dan voordeel dat je een iets kruiwagentje hebben. Dus ja, dan mocht je helemaal in keuze niks tegen. Nou, maar de grote bands. Ja. Ja. Nou, we delen de geschiedenis een beetje van dat festival. Mist het nog wel eens? Verschrikkelijk. Ja, we hier de laatste ik nog worden. Ik haal die posters heb ik nog. Ik heb alles nog. Ik heb de muntjes, ik heb de posters. Ik heb nog dat met 2018 boven het podium heen. Dat hier ik nog. Dus ik heb nog een heel plot van de geschiedenis van Waterrock. En net misschien om weer als vrijwilliger, maar het festival zelf. Dat mis ik wel. De samenhorigheid. En het bleek gewoon geweldig. En ik denk dat ik heel veel vriendschap moet binnen ontstaan uit het Waterrock verhaal. En die er nog steeds binnen. Dus ja, daarom mis ik het wel. Ja, daar zit hem dat unieke gevoel dus in, van een gevoel. Ja, vooral, ja, dat denk ik wel. Maar dat zou het publiek zelf weg. Het is een festival, maar het is een oorfestival. Ik kan net beschrijven hoe ze dat beschrijven, maar het is heel gemoedelijk wie het altijd. Het is ook vaak dezelfde ploeg meeskent, dacht ik. En vooral vanaf het begin. Het is echt letterlijk tussen de Kain en Ja. Simmerdiek en Burgum. En... Wat wil je nog meer? Van niks iets meidje. Dat is alleen maar mooi. Ja, want dat vond ik persoonlijk altijd het wonderlijke. Per dagen ervoor. Ja, stier er maar net. dat alles opbouwen. Ja, stier gewoon Kain nog. Ja. En een paar dagen daarna weer weer kleren. Ja. Als het omrek is, de organisatie ervoor al weer natuurlijk een heel hoor verhaal. Maar de opbouw, de wagens beginnen en de volgende wagens zie je er weer in. Ja. Dus ja, binnen een week weer alles opbouwen, oprommen en op naar het volgende jaar. De grote naam Stien. Ja. Meden worden de grootste voor die? Wel in je familie mooiere, omdat dat natuurlijk, ja, ik ben altijd in mijn Meden ben ik eigenlijk een beetje opgegroeid. Van de eerste LP van Meden vond ik het al geweldig. Ja, en die staan dan samen even in Burgum op een stuk grijden. Ja, dat hoor je net van mogelijk. Maar dat ben een heel groot band. Ik heb Twisted Sister direction. Nou, ik zie op naar. Ik zit bij Harry toen zit in de mine om alles op te nemen. Harry Zwerver. Ja. En hun managers die direct en het nummer spelen. En die opnames, live opnames zit als sign in Holland. Dus wat die Snyder op een gegeven moment zei, dat ik wist van tevoren nog wat er zei ze komen. Misschien ga ik het te volle naar luisteren. Dus if you got fish, stick it in the air. Nou, dat zei er op precies hetzelfde. En ik zei het al. Dus die managers zien me aan de chef van. Nou, laat maar. Dus dat wie cassette mensen die ik al vaker jij hier. Nee, dat ben zelf volle mooie dingen. Ja, ik bedoel van Ja. Dio. Ach man. Dat is die nou ja, Meden natuurlijk al neemt en neemt ze maar op. Wat is er net west? Sepultura, Wat is er net west? Motorhead, Ja. Slayer. Ja, dus bijna alle grote metalgebied. Sparks of light come from the ground. When I cry, there isn't a sound. All my feelings cannot be held. I'm happy in my new strange world. Shades of green grass is twine. Girls drinking plasma wine. I look at love, a dream unfolds. Living here, you'll never grow old. Iron Maiden, zat de meeste mensen Iron Maiden net kennen. Nee. Zit ik er maar even bij. Strange Worlds, 1979 wordt dit jong. Even mijn gast, Benny van der Wal, is dit een soort van demo. Het staat ik op YouTube als de Soundhouse Tapes. Ja. En dan denk je, het klinkt net, Iron Maiden had onderhoorlijk te krijgen met Paul Di'Anno, want die jaren we hier als zanger. Ja, eerst 12 eens. Die toeren nog wel, die Paul Di'Anno, maar... ik denk, glorie, Benny, denk ik. Ja. Ik denk net dat er nou nog actief is. Dat het idee. Ik vond mij de laatste keer ik was Johan Saalskaaf.
Dus nou ja, dat ken ik wel heel rustig. Dat wie het net. Dus de verwachting soms die je nog hebben, die valt soms in duigen. Ja. Het is leuk om te sharen, maar op een gegeven moment, dat zeg ik. De meeste share zeggen, ben die kun je het beter ophouden, misschien maar je dan aan luisteren. Ja. Is daar voor jezelf wel eens bang voor? Dat je denkt van, oh god, ik wil aan, ik net als vergane glorie ergens steen. Ja, maar ik ben net zo vergane glorie als hun, dus dat scheelt. Nee, maar het kan wel een angst wijzen. Dat je denkt van, ja, weet je merkt zelf wel dat als je ouder wordt, dan de stem betoos. Dat ik dan opnames heb van, ik neem maar, ik luister nog opnames, maar de Junkyard Dogs uit 2001 in Zweden. Ja, dan ben ik nog wel een beetje nachtegaaltje. Maar ik merk gewoon dat de stem wat leger wordt. Nou ja, de conditie wordt wat minder. Was er ook voor werk? Je hebt het gevoel. Ja, maar je past je jongen. Kijk, de gang die we voorheen op het podium hier van gas. Ik vlieg van links naar rechts. Dat zit er nou wel in, maar dat doe je wat maar minder. De snelheid is onpast in het worden. Nou, daar pas ik weer maar aan. We beginnen net met 120, maar ik ga nou 100 zeg bij. Dus ja, dat merk je gewoon. Ja, dat hindert niks. Dat deed er ik bij. Ja. En het voordeel is wat met Junkyard Dogs. Het publiek wordt ook wat ouder. Ja, ze groeien mij en mij of net? Ze gaan mij eens mee. Ja. Daar ben ik blij dat er een nieuwe generatie is. Nou ja, we hier op beeld staan. Dat zijn jonge jongens. Ja. Die kom ik wel bij wel zeggen hoe de vlieren om rock and roll te praten. Om het zo maar zo te drukken. Hoe viel dat? Dat die ja, vind ik super. Is dat leuk? Ja, vind ik machtig. Ik ken vorige jaar spelen we in Zetanen op Waterrock. Dus net Waterrock, maar Waterrock hebben we daar. Hebben we Aron Sneuwer gewoon. Daar spelen ze ook weer. En toen stien ze Farus. Dus wij moesten naar hun. En de man ging met Tron, de organisatie zei van, ja, maar die jongen, ik zal even lekker spelen. Ik vind het gewoon heerlijk. Wij staan met de hele band hier met de Shen. Van ja, dit zo lekker gaan. Ja. Het weer vol gas. Ja. Nou, en het publiek weer enthousiast. En ik heet, laat gaan. Ja. En wij komen daarna wel weer. En brengen we wat rust in de tent. Dat we les waren bij de Hoenekapje spelen ergens boeten de provincie. Ik had exact hetzelfde verhaal. En Emiel in een reactie naar horen. Ik vond het wel noffelijk. Ik kom mooi op tijd naar huis. Ja, we noemen ze in de spelen. Ik had het verhaal meegekregen. Want Simon, de zanger van Beeldstars, die is wel mijn paard. Dus daar beginnen die heren blijkbaar ook te tellen. Vind je überhaupt, had er moeite mee ouder worden? Nee, dat net zeker. Je wil graag, iedereen wil oud worden, maar... Vrede, hoe is het? Ik film me nog 18 in mijn holle. In mijn holle, ja. Maar had de leer net altijd met mij wil. Nee, maar ja... Dus dat, ik wil van die net een oud man, meidje. Yes, nee. En bedankt, hè. Ja, dank bij deze. Maar... Nee, maar je merkt het is heel simpel. Als je ouder wordt, dan wordt het al je roos. Het lichaam, en vooral wat dingen erbij krijgen, dan gaan we toen eens even naar de MCL-maten. Ja, dat is wel eens lastig. Maar ja, je moet positieve blauw inzien. Want er zijn altijd mensen die het slimmer. En zolang ik ademhaling blauw en ik kan allemaal rennen en ik kon net dagen om in fusie te hangen of in het ziekenhuis te lezen. Ja, dan mag ik gewoon terug in. Zolang ik het ken. En nee, bang om ouder te worden, helemaal niet. Ik hoop dat ik heel oud word. Dat zeg ik, hij de man nog 84 en 81. Nou, in die conditie dan, en nog op hunzelf, dan denk ik van, graag, please. Ja. Wat ik die zo'n beetje hier, is het vooral onpassen dus. Ja, maar dat zit wel matten. Verzet hij net de bot? Nee. In die fase was dit nodig, in die fase dit. Ja. Het moeilijkste weer de keel was. Ja. Ja, vond je dat wel ingewikkeld? Ja, vond ik ingewikkeld. Ja, maar het weer heel simpel bleek later. Een tondeuze. Ja, daar weet ik alles van. Ja. Nee, maar dat jij... Maar dat de truc een beetje mij bewegen met je eigen... Ja, dat is wel lastig. Ik doe net in je twee draaien, maar op een gegeven moment dan mag je naar jezelf luisteren. Jouw die model. En door de dingen die het dan wel kennen. Ja. Alleen of soms wat langzamer of wat minder. Of misschien wat minder vaak. Ja, nou dat kijk, zijn de grote concerten, die massale concerten, ging net maar heen. Dat hou ik net vol. Om daar twee dagen te staan in... Nee, dus dan ging ik clever, ging ik naar je Duna of weet ik veel. Dat je zei van 2-3 oortjes geven. Ja, dat klinkt misschien al lul, maar dat is ik. Ja. Zag je in die grote nee, dat hoef ik niet meer in. We draaien een heel soort muziek voor we draaien nog hier een plaats. Ja. Logisch bij Led Zeppelin, Maiden, Purple. Ja. Pak er nog wel naar je muziek op of net? Tommy Zon. Die komt natuurlijk al helemaal maar in Five Finger Dead Punch en weet ik veel hoe die bands die komen. Maar dat is natuurlijk in die wereld waar we nou haast een nummer van draaien. Daar ben ik nog steeds jongere bands die ik maar naar je trashmuziek op een proppen komen. En jij is wel eens wat nice of is het vooral een herhaling? Nou, dat is een prot herhaling. Maar dat is net erg. Want dat is maar heel prot noemen. De hele muziekwereld is herhaling.
Maar die ene brengt het krijg even niet zoals aan de oor. En qua stem, ik luister heel veel naar zangers. Qua stem is natuurlijk ook altijd weer hoe zongt de ene, hoe zongt de oor, hoe klinkt het. Ja, het is, je hebt me krijgt bij je van horen. Dat is het mooie van de muziek. Die ene hoort van voetbal, die ene hoort van dat club, die hoort van dat club. Nou, dan krijg je mooi muziek. Dan ben ik zo aan toen naar Pinkpop zitten zien op televisie. En denk ik van, wat is dit van muziek? Ja, dan denk ik van, en dan staan er hele zaal vol van dit. En ik van, nee, dat snap ik net. Nee. Maar dat zit maar met muziek. Ik heb van, snap ik net. Nee, nou, en dat is het mooie van muziek. Maar iets nice, ja, wat is nice? Ik vind het, juist het, zolang ik kan spelen, is het, ja, het is net iets nice. Nee, maar op maakt het iets nice? Geniet van wat het heeft. En van de muziek. Als je dat mooi vindt, geniet ervan. Het hoeft voor mij net altijd nee. En ik vind het wel mooi, krijg je dat ook die bands van de new metal nemen ze dan. Ja, daar zitten wel bands bij. Ik denk van, ja, leuk. Maar ik merk ook wel, dat merk ik heel veel. Dat bleef toch vaak in die eigen muziek wat hing was toen het jong was. Dat bleef het meest heen. Mooi, nee, Claire. Dat is, het is mooi, ja, geniet ervan. Dan nog een keer even door de incursie in de Menta. Ja. Voor mij hebben we daar een beetje het Stravelte idee bij van dat het wat leuks is. En het channelt zich wat doen, dan geven we weer het podium op. Ja. Stravelte in dit geval zal op het benefiet van Ernst Langhout en Jan Switters spieden. Ja. Krijg maar, ik keus je nog eens een keer. Zit er nog wat op stapel of show je hem al? Nee, wij zijn nou wat mijn jongens bezig. En ik ga uit de gang zijn van mijn Saxers, daar wil ik nog een LP uitbrengen. Dus, ja, old school, vinyl. Ja. Dus misschien. Dus dan heb ik nog een liedje draaien hier. Dus, en het voordeel van LP is, hè? 20 minuten per kant. Ja, dat valt daar. Ja. Maar het een dubbel LP doen. Nee, we hebben sodemieters. Nee, helemaal besodemieters. We beginnen hier een plaat draaien van Forbidden. Ja, de trash, daar ben ik terug in keuze, ben ik daar eigenlijk bij inkomen. Kijk, met LK en zulke dingen, ja, dat koe ik wel. Maar ik heb me er nooit echt in verdiept. Ik weet toch wel echt meer de oldschool. En als je daar een beetje in komt op een gegeven moment en je begint je daarin verdiepen. En die hele scene van de Bay Area en zulke dingen. Ja, dat is hier de Testaments en de Forbidden en nou ja, Exodus. En ja, dat is natuurlijk. En als dat waarom zocht de documentaire maar eens een keer op die stiefel op YouTube over de hele Bay Area scene en alles. Ja, dat keihard. Bounded by blood. Nou, dat geweldig. En ik ben er gewoon wat later in kwam. Maar ik kan er verschrikkelijk van genieten. En ik hoor van zangers. En ik ben een Testament fan. Ik vind Exodus mooi. Maar Forbidden sprong op een gegeven moment. Die wie hem dat later. Maar die sprong er op een gegeven moment. Ik qua zang. Ik denk van fuck, dit is geweldig. Dus daarom. En de agressie die daarin zit. En dit is het eerste nummer van hun eerste LP. Dus dat ben ik gelijk van dik hout samen plakken. Dank u wel. Alsjeblieft.